Ik heb er zin in vandaag, want we gaan het over basketbal hebben. Ik heb speciaal voor deze aflevering een basketbalshirt aangetrokken. Check, hier. Kijk, basketbal is astronaut en die speelt basketbal. Dat is basketbalshirt. Phil Jackson en het boek Sacred Hoops. Here we go. Ik vind basketbal een fantastische sport. Ik probeer zoveel mogelijk te consumeren over basketbal. Ik probeer zelf zoveel mogelijk te basketballen. Sterker nog, ik probeer fit te blijven op mijn 39ste en elke week een paar keer te sporten en te letten op mijn eten. Omdat ik in onze onderknuppelcompetitie nog steeds relevant wil zijn en nog steeds fit over dat veld wil lopen. Ik heb bijzondere mensen ontmoet vanwege basketbal. Ik ben op bijzondere plekken geweest vanwege basketbal. Ik vind het leuk om te praten over basketbal met en zonder microfoon. Of het nu de podcast is met Neil Petersen of gewoon met mijn teamgenoten over de NBA. Het punt is, ik vind basketbal heel tof. En dus vind ik het ook tof om boeken te lezen over basketbal. Van basketballers of van basketbalcoaches. Ik weet niet of jij de documentaire The Last Dance hebt gezien van Michael Jordan. Dit boek is dus van Phil Jackson, de coach van Michael Jordan in de tijd dat hij 6 kampioenschappen won. Phil Jackson is ook de coach geweest van Kobe Bryant, toen Kobe Bryant kampioenschappen won. Kortom, Phil Jackson heeft een redelijk goed idee van hoe je een succesvol team formeert. Dus als jij een manager bent of je hebt te maken met teams, dan is dit hele boek, dan overal waar het gaat over basketbal, is een metafoor voor jouw team. En dan is dit een behoorlijk interessant boek om te lezen. Ik ga jullie, wat zal ik deze week doen? Ja, toch maar gewoon 3 dingen meegeven die ik geleerd heb uit dit boek. En dan beginnen we, omdat dat heel logisch is, met nummer 1. En dit is deze zin die ik nu ga voorlezen is de ode van Phil Jackson aan basketbal. En je begrijpt dat ik exact snap wat hij hiermee bedoelt. Maar als jij niet zoveel met basketbal hebt, dan zou ik basketbal in dit geval veranderen voor jouw favoriete sport of hobby of whatever het ding is waar jij heel gepassioneerd van raakt. Basketball is an expression of life. A single, sometimes glittering thread that reflects the whole. Like life, basketball is messy and unpredictable. It has its way with you, no matter how hard you try to control it. The trick is to experience each moment with a clear mind and open heart. When you do that, the game and life will take care of itself. Phil Jackson is, hij wordt ook wel de Zen Master genoemd, de Zen coach. Hij predikte mindfulness in basketbal in een tijd dat helemaal niet cool is. Basketbal is over het algemeen een sport voor hele coole mensen. En voor mensen zoals ik. Daar associeer je niet meteen met mindfulness. Maar wat hij hier bedoelt, in het moment zijn, aandacht voor het moment zelf. Beseffen wat je aan het doen bent, waarom je het aan het doen bent. Dat zorgt ervoor dat basketbal behapbaar wordt. Want basketbal is inderdaad net als het leven een sport met heel veel onverwachte momenten. Volgende week behandel ik het boek Anti-Fragile van Nassim Taleb. En dat gaat alleen maar over hoe het leven zodanig geregeld is dat er constant hele onverwachte dingen gebeuren. Het beste voorbeeld is natuurlijk de coronacrisis. Tijdens een basketbalwedstrijd kunnen er heel veel mini-coronacrisisjes gebeuren. Waar je dan op moet reageren, waar je dan mee om moet zien te gaan. En zorg dat je in het moment bent en dan zal basketbal en het leven veel meer behapbaar worden voor je. Dat is mooi toch? Dat is mooi, een beetje zen. In het boek gaat het over leiderschap, over teambuilding, over motivatie, over succes en over de visie van Phil Jackson op die zaken. Puntje 2 gaat over deze ene zin. Inevitably, af en toe gok ik maar gewoon hoe je een woord uitspreekt. En dan is het aan jou om heel hard daarom te lachen, omdat je het veel beter kan dan ik, oké? Inevitably, paradoxically, the acceptance of boundaries and limits is the gateway to freedom. En dit is zo'n belangrijk concept als je jezelf een creatieveling noemt. Veel mensen, ook mensen die zichzelf geen creatieveling noemen, maar wel creatievelingen in dienst hebben of ermee samenwerken, denken vaak, dit is iemand die is creatief, die moeten we zoveel mogelijk ruimte geven. Haal alle hekken weg, laat alle begrenzingen vallen, zodat die creatieve mind alle kanten op gaat. In de praktijk werkt dat vaak niet zo. Je hebt in de praktijk een soort begrenzing nodig, waardoor de creativiteit naar een next level toe gaat. En juist door die beperking van het feit, we moeten die mensen aanspreken, en we hebben deze middelen, en we hebben dit budget, en we hebben deze boodschap, dat zorgt ervoor dat je creatief kan worden. Als een bedrijf naar je toe zou komen en zeggen, maak maar een filmpje voor ons, punt. Hoe weet je dan of je een goed filmpje maakt? Dan is het niet per se creatief, dan is het vooral heel random. Juist de begrenzing zorgt ervoor dat creativiteit kan oplaaien. Het is net als met basketbal. Als er bij basketbal geen regels zouden zijn en alles zou mogen, je mag schoppen tegen de bal, je mag de bal vastpakken en het stadion uitrennen,
Of in ons geval de sportzaal. Je mag mensen tackelen, je mag mensen omgooien. Je mag met een vlammenwerper over het veld gaan lopen. Dan is er geen creativiteit meer in het spel. Dan is er alleen maar randomness. Juist het feit dat er vrij strenge en strikte en complexe regels zijn bij basketbal. En iedereen zich daaraan moet houden. Zorgt ervoor dat je binnen dat complexe geheel van regels en regulering je creativiteit kan laten gelden. Want de creativiteit zit in het feit hoe jij met die beperkingen omgaat. En niet zozeer in het feit dat je geen beperkingen hebt. Dus als creatieveling wil ik juist beperkingen. Ik wil dat je tegen me zegt, je mag maar zoveel geld uitgeven. Of je moet per se dit en dit en dit in het filmpje verwerken. Of we willen een boodschap overbrengen, maar we hebben alleen ons Twitter-kanaal. Whatever. Beperk de creatieveling en je zal zien dat de creativiteit veel groter wordt. Oké, puntje 3. We gaan het even complex maken. We gaan een quote doen van 2 verschillende bladzijden. De grap van dit boek is mensen die mij al lang kennen. Die mij ook kennen vanuit de basketbalwereld. Die weten dat ik groot fan ben van de Golden State Warriors. Dit boek is de reden waarom ik fan werd in 2001 van de Golden State Warriors. Dit boek gaat over de mindset van Warriors. En toen dacht ik, oh ja, dat is wel een vette mindset. Die sprak me wel aan. En toen keek ik naar de NBA en dacht ik, oh, dat is gewoon een team dat heet de Warriors. Nou, dat ben ik vanaf dan. Of toen. Vanaf nu, zei ik toen. Fan van de Warriors. Er is hier een heel hoofdstuk over aggressiveness without anger. Want als je denkt aan een warrior, een strijder, dan denk je aan agressiviteit. En agressiviteit is soms nodig om je doel te bereiken. Maar er zit een groot verschil tussen agressiviteit, gecontroleerde agressiviteit, agressiviteit met een focus en woede of boosheid, waarbij je je volledig laat gaan op je emoties. De spelers van Phil Jackson, de Chicago Bulls, have to develop a certain grittiness and dogged determination to stand up to brutality without being lured into the fray. En dit gaat over het feit dat de Bulls, als je eenmaal kampioen bent geweest, als je eenmaal succes hebt behaald, dan zijn er kapers op de kust. En in een competitie zijn dat heel direct kapers. Gewoon andere teams die jou van de troon willen stoten, die letterlijk van jou willen winnen. In het bedrijfsleven kan dat concurrentie zijn. Daar moet je mee om kunnen gaan. En de Bulls hadden dus heel vaak wedstrijden waarin tegenstanders vrij fysiek waren en vrij hard tegen ze gingen spelen. En daar kun je in meegaan en daar kun je in verliezen. Ik zelf persoonlijk als speler heb dat ook wel eens. Dat ik meega in een zogenaamd in mijn ogen partijdige scheidsrechter of een hele agressieve, smerige tegenstander. En dan laat ik me leiden door emoties en dat helpt me niet om te winnen. Je moet een bepaalde grittiness hebben, dus een soort bereid zijn om het vuile werk op te knappen, om de pijn te voelen, om jezelf op te offeren voor het einddoel. Je moet die dogged determination hebben, die letterlijk je tanden ergens in willen zetten en niet meer loslaten tot je hebt wat je wil hebben. En dat moet je vast zien te houden, ook als er om je heen heel veel boosheid, woede, afleiding is naar jou toe. En dat is moeilijk. Want als mensen zijn we heel erg geneigd om in emotie mee te gaan. Zeker boosheid. Kijk maar naar social media als iemand een mening heeft. En een heel specifiek voorbeeld zijn de Detroit Pistons. Dat is een soort, niet de angstgegner, maar het was zeg maar het team waar de Chicago Bulls eind jaren 80 overheen moesten om kampioen te kunnen worden. En sindsdien werd het altijd gewoon zo'n tegenstander waar je altijd ruzie mee hebt. En dit waren ook vrij harde spelers, die Detroit Pistons. Other players were tackled, tripped, elbowed and smacked in the face. But the Chicago Bulls, laughed it off. The Pistons didn't know how to respond. Wij zijn keihard, we zijn fysiek, we zijn gemeen. Maar deze tegenstander reageert daar niet op. Die gaat niet mee in onze ongecontroleerde woede. We completely disarmed them by not striking back. And at that moment our players became true champions. Dus de vraag is, als je tegenslag hebt, bewust veroorzaakt door concurrentie of gewoon mensen die een hekel aan je hebben. Als jij tegenslag hebt, hoe ga je daarmee om? Ga je naar dat niveau toe en probeer je terug te slaan? Of probeer je erboven te staan, lach je het weg en hou jezelf gewoon je agressiviteit gefocust op dat doel dat je hebt. En ga je daarvoor. Dat is het moment dat je kampioen wordt. Aldus Phil Jackson. Dit boek staat vol met zulke principes, wijsheden, algemeenheden, oppervlakkigheden en diepzinnigheden die zeker van toepassing zijn op het leven, op jouw leven, ook als je niet per se iets hebt met basketbal. Het is gewoon een slimme vent die een hoop heeft meegemaakt en die in staat was om in complexe situaties onder hoge internationale druk teams naar succes te leiden. Ja, en dat zijn eigenschappen waar je altijd wat van kan leren. Dus to book or not to book? Ja, natuurlijk. Het is Phil Jackson. Boek over basketbal. Natuurlijk is dit te boek. Oké, ik zie jullie de volgende keer weer. En dan gaan we het hebben over, zeg ik niet, ik had het al gezegd, Nassim Taleb, Anti-Fragile, maar dat is dan voor de volgende keer. Ik ga even van shirtje wisselen, want voor jullie is het volgende week. Ik ga het nu gelijk opnemen. Oké, doei!